Yo, ik ben Giel. Thomas. Stefan. En in deze miniserie passen wij de komende dagen op 4 kinderen. Yay! De afgelopen tijd hebben wij heel veel opdrachten binnengekregen om nog een keer vader of moeder voor een dag te zijn. Dus wij dachten, hoe leuk is het als we nog één keer 4 dagen lang op 4 kinderen gaan passen. We zijn inmiddels op dag 3. Het is ontzettend zwaar, maar we houden de moed in. We doen nog steeds eigenlijk de wedstrijd, wie is de beste vader? Welkom bij Familie Stuk! Logan, niet zo snel rennen! Logan! Oh, je hebt in de poep gestaan. Een hele goede morgen, dag nummer 3 hier in het huis van familie Stuk. De kinderen zijn al wakker. Alleen Thomas en Stefan liggen nog op bed. Dus tijd om ze even wakker te maken. Wij gaan... Wat gaan we maken? Eitje. Dan beginnen we met... Olie. Oh. Good job. Ga je anders een beetje de tafel dekken met Thomas? Ja. Je leert wel van de fouten die je in het begin maakt. Nu doe ik het ontbijt maken met 1 kind. En dan is het rustig. We hebben een goed team, hè? Nice. Eten! Eten, eten! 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 Smakelijk. Hey, luister. Jongens, het is een hele hete dag. Een van de heetste dagen ooit. We moeten iets gaan doen met de kinderen. Ja. Ja. Ik stel voor... Verkoeling. Precies, maar ik denk nog meer verkoeling. Ik heb een ideetje, kom. Jongens, spullen pakken, daar gaan we. Wat gaan we dan doen? Dat gaan we niet zeggen. Dat is toch geheim, dat is een verrassing. Wat voor spullen moeten we dan pakken? Zeggen we lekker niet. Ik trek dit nu al niet, de dag moet nog beginnen. Hebben we er zin in? Ja? Nou, kom, we gaan. We gaan even lekker op pad. Houden jullie een beetje van verrassingen? Nee. Zullen we proberen te raden waar we naartoe gaan? Weet u al waar we heen gaan? Naar de dierentuin. Waar wij naartoe gaan, is het koud. Het is buiten. Nee, het is binnen. Beautypark. Ik begrijp jullie echt niet. Ja, we gaan naar een beautypark. Kijk zo. Ik zie je met bloemen. Domino's. Jullie denken alleen maar aan eten. We hebben ook honger. Nou, we zijn er. Thomas, ik heb dan 2 jongsten in de auto zitten. Ja. Die geloven alles, maar zodra je uitlegt dat wij gaan, dat er sneeuw in een hal ligt en dat je daar kunt skiën in de zomer, daar snappen ze. Nee, snappen ze niet. Nee, ze hebben geen idee. Je hebt geen idee wat we doen, hè? Nee. Ik had ze wijsgemaakt dat we naar de dierentuin toe gingen. Zeg. Nou. Ga jij met die auto skiën? Ja, ik ga met die kunnen skiën, ga ik de piste op, ja. Die 2 van 5, Wies en Logan, die mogen echt die grote piste niet. Dus dan ga ik mee wel gewoon in de apski zitten of even op de peuterbaan. Ja, volgens mij kan die Wies dus ook wel skiën. Ja? Ja. Wat? Vet. Het is best wel bizar tijdens een hittegolf dat je de sneeuw in gaat. Kijk, Logan, ski pakken! Wies, kijk voor jou. Zullen we deze even dicht doen? Even, nee, niet, Logan, niet zo snel. Hij ziet er prachtig uit. Deze vinger, deze, moet hierin. Wat ben je nou allemaal aan het doen, jongen? Vuile klier. Ben je er klaar voor? Ja. Ja. Ik heb er sowieso zin in, want ik hou van sneeuw. Ik kan alleen helemaal niks. Ik kan niet snowboarden, ik kan niet skiën. Ik ben heel goed in slee en apenskiën. En volgens mij zijn we eindelijk klaar om te gaan. Dus laten we beginnen. Jij kan wel een beetje skiën, toch? Dus gaan we meteen hier beginnen? Ja. Logan, wie is de beste vader? Huppakee, daar gaan ze hoor. Ik dacht dat ik ook wel even een pleziertje voor mezelf kon hebben, maar absoluut niet. Lekker dagje snowboarden, terwijl het buiten 40 graden is. We gaan een stukje verder. Dat mag eigenlijk niet, maar voor papa Giel mag het vandaag wel. Zo, dit is wel hoog hoor. Oh. Nou, daar gaan we dan. Oh, daar gaan we, Logan! Uh-oh. Oh, dit gaat best hard. Wow! Oh, oh, oh. Dit gaat hard, joh! Nu wil ik
Oké, schel hem door. Jongens, even wachten. Ja. Jongens. Ja. Hey, nou niet huilen. Hey, jij doet mij ook gooien. Waarom doe je nou ineens zo? Omdat jij het in mijn jas. Oh, jij doet mij onder sneeuw gooien en dan doe ik het terug en dan mag het niet. Dan begin je te huilen. Zo werkt het niet. Woehoe. Kijk eens gaan, joh. Woehoe. Kom op, jongens. Beetje doorlopen. Goed zo. Oké, de wedstrijdje is eerst beneden. 3. 2, 1, go, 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 go! Nee! Oh, Steven, mee dan! Oh! Steven heeft verloren! Steven heeft verloren! Oh! Zo, het is warm hier, hè? Ja. Oké, gaan we weer terug naar ons vakantiehuisje? Ja. Helemaal top. Die is eerst bij de auto, jongens. Die kant op. Let's go! Ga je toch niet doen met 40 graden? Jongens, kijk eens. McDonald's, ja, we gaan niet naartoe. We gaan er niet naartoe. Gaan jullie nooit met jullie ouders naar de McDonald's? Nee. Waarom niet dan? Omdat het fucking slecht voor je is. Het is ongezond. Je mag niet schelden. Je wordt er ziek van. Je mag niet schelden. Je scheldt niet. Jawel, je zegt fucking. Nee, fucking is bijvoorbeeld het naamwoord. Als het zelfstandig naamwoord is, dan mag je niet schelden. Zoals kut. Maar goed, we gaan dus niet naar de McDonald's. Als ik jullie nu ergens naartoe breng, en dat vinden jullie heel leuk, ben ik dan de beste vader? Je gaat winnen misschien, heel misschien, als je friet geeft. Ja. Oh, dus dan als maak je een kans om te winnen. Oké. Okay. Anders ga je laatste staan. Oh, okay. Ja. Nou, daar ga ik eens even over nadenken. Eigenlijk, eigenlijk kan dat niet. Vies, jij hebt een geheim weten te bewaren, hè? Ja. Vies, zeg het maar. McDonald's. We gaan eten bij de McDonald's. Ja, dat wist ik ook al. Nee. Maar ik wil lekker niet zeggen. Je weet toch wel dat ik moe ben? Ja. Handen in de lucht voor Thomas van de Vlucht. Wie is de beste papa? Thomas, wie is de beste papa? Als ik zeg papa, zeg ik niet Thomas. Papa. Mama. Papa Thomas. Papa. Robert. Gaat het goed, hoor? Ja, gaat goed. Ah, McDonald's! Oké, vooruit, we gaan bellen naar de McDonald's, jongens. Ja, ik zei het toch. Lekker. Ik wist het. Even oppassen met uitstappen, want we staan best wel strak geparkeerd. We willen heel ver naar buiten gooien. Dus. Doe aan zo lekker. Jij moet weg naar de Mac? Lekker in de McDonald's heen, Giel. Ja, dit is echt een drama. Kijk, wij gaan nooit naar de McDonald's. Wij gaan naar de Mac, alleen naar de McDrive. En dan komen we gewoon met onze auto's aanrijden, kunnen we doorgaan. Dit is echt een van de ergste nachtmerries. Gewoon van Stuk TV in een volle Mac. Gewoon met fucking veel mensen en kinderen hier eten, zeg maar. Dat wordt dan €889 alsjeblieft. Oké. Okay. Hier papa Thomas. Zo blij. Zo, je hebt een Happy Wheel te weinig besteld, ouwe. Ik wil dat dit voorbij is. Kunnen we meteen weer weg. Zijn jullie al klaar? Ja. Wat gaat er op dit moment door je heen? Echt, ik ben helemaal leeg. Ik voel niks. Ik voel helemaal niks. Die kinderen hebben mijn hele energie weggeslurpt. Alles is weg. Ja. Nee, ik kan niet meer. Het was dag 3, dat was de zwaarste dag tot nu toe, vond ik persoonlijk. En ik ben nog steeds nog meer respect aan het krijgen voor ouders en kinderen. Goed, ik ben benieuwd naar de punten, want wie is nou de beste vader? Heb ik bordje van Giel? Hoe vond jij om met Giel van de baan af te slepen? Leuk, omdat ze snel gingen. Giel krijgt vandaag van onze 9. We hebben een woord van Thomas. Waarom vind jij het leuk om met Thomas te skiën? Gingen we daar best wel hard. En we waren bij de McDonald's wezen eten. Thomas krijgt van ons vandaag een 9. Hoe vond jij het met Stefan van den Berg of Tim Leiden? Leuk, dat ik keihard ging. En we hadden ook weer Stefan. En Thomas weer wakker gemaakt met trommels. Stefan krijgt van ons vandaag een 8. Nog één dag te gaan. Zet hem op. Let's go, boys. Familie sterk. Hoi! Hey. Ja, het is best handig, joh, van die kinderen die alles voor je dragen. We gaan de kinderen weer thuis brengen.
Goed, zoals jullie zien, we leven nog steeds gelukkig. Dit was dag nummer 3. Vond je dit nou keihard? Geef dan alsjeblieft zoveel mogelijk duimpjes omhoog. En laat even weten in de comments wie van ons nou de beste vader is. Ik ben benieuwd wat jij thuis vond. En kijk, als je niet abonneerde, gelijk even op ons kanaal. Volg ons even op social media, op Facebook en op Instagram. En klik ook even het belletje aan, want dan word je altijd op de hoogte gebracht wanneer wij een nieuwe toffe aflevering hebben. Later!